In de aanpak van drugshandel op straat heeft de gemeente Nijmegen momenteel een nieuwe troef, de last onder dwangsom. Dit betekent dat de gemeente iemand de verplichting oplegt om iets wel of juist niet te doen, omdat er anders een boete volgt. Dit doen ze omdat drugsdealen op straat zou zorgen voor overlast en een onveilig gevoel. Wat we tot dusver vaak deden, is dat mensen te horen kregen, je mag gedurende een paar weken niet op die plaats komen. Ja, en dat werkt dan toch maar heel, heel beperkt. Soms bleven ze weg, maar dan kwamen ze toch weer terug. Maar met 5000 euro als dreiging boven je hoofd, denk ik dat ze nog wat meer zullen overwegen om het alsnog te gaan doen. Met andere woorden, juist niet te gaan doen. Het afschrikwekkende effect van de hoogte van de boete is niet het enige voordeel van de dwangsom. Er is nog een voordeel aan een last onder dwangsom. Die neem je ook gewoon mee. Hè? Die is op de persoon gericht. Dus die is niet op een bepaalde plaats gericht. In een huis of in een park of aan een station. Nee, die is in de persoon gericht. Met andere woorden, als je denkt, oh, dan ga ik wel niet meer in het centrum van Nijmegen staan, maar ergens anders. Dan kan ik toch zeggen, als het weer in Nijmegen althans is, ja, maar je had die last onder dwangsom. Het ging om jouw handelen. Dus we hopen dat het die personen wat meer remt. 6 mensen hebben dit jaar de dwangsom al opgelegd gekregen van de burgemeester. Die gaat ook de boete opgelegd krijgen. Die heeft de brief van mij al gehad dat hij 5000 euro moet betalen. Die andere 5 hebben dus zeg maar die waarschuwing gehad, maar daarvoor is niet geconstateerd dat ze alsnog een overtreding zijn gekomen. Nou, laten we hopen dat het ook zo blijft, want dan heeft het middel dus eigenlijk al zijn succes gehad hebben. De burgemeester en de politie werken nauw met elkaar samen om dit probleem aan te pakken. De politie informeert mij erover. We hebben een drugsdealer betrapt en dit zijn de redenen. Want er moet natuurlijk ook goed bekeken worden van, ja, is er nu ook echt sprake geweest van drugsdealen? Is er ook echt sprake van die openbare ordeverstoring? Daar zitten ook wel verschillen tussen. De politie moet hier de goede informatie geven. En op basis daarvan kan ik overwegen om bijvoorbeeld die last onder dwangsom te doen. Maar het kan ook iets anders zijn. Ik kan bijvoorbeeld ook zeggen van, nou, je hebt dat hier nu gedaan. Ik wil je nu een maand niet zien. Dus dan krijgt hij bijvoorbeeld een maand een zogeheten gebiedsontzegging. Dan mag iemand in een bepaald gebied niet zien. Per geval is het dus ook anders, zou je kunnen zeggen. En gebaseerd op die informatie neem ik dan ook een besluit.